Statistieken geven aan dat heel veel van de verkeersongevallen te wijten zijn aan het remgedrag van de weggebruiker. Wij, Tapadek, gaan op onderzoek uit om te praten met de verschillende weggebruikers hierover. Meneer, wat is uw mening? Meneer, look elkaar over touwsdrijven, meneer. Wagina verstang. En u moet stoppen. Na de jutra parem en wagim stop. Dus dat if je put low rempads. Na de sato miti toch. Maar meneer, wat bedoelt u? Dat New Yorker in potty toch. Die put een New Yorker een vellig nee blakka. In een jaren nou al voor wil ik kwikkie voor jaren. If die uit mij reanga. Dus naar New Yorker in gebruik. Dat me verstaan. Ja, maar dat me begrijp. New Yorker. United Auto Parts aan de Ponystraat 112 van maandag tot zaterdag van 8 uur 's morgens tot 6 uur 's middags te bereiken op het WhatsApp nummer +597 458551 en aan de Kakantristraat, Hoek-Calcutta-straat naast Mark Zuid van maandag tot en met zondag van 8 uur 's morgens tot 8 uur 's avonds. Zo. United Auto Parts. Wang Samapai! Yeah! Zo. Nou, we zijn paar aan de gevaccineerd, aan de ongevaccineerd, de twijfelaars, de osodressisme, de wansai tak gewoon de nespan, de comité verpleegkundige die moest lukken, de data, de arts, de massa en met overuren, dat peta poli personeel, de comité, sa subscribe, dat pa YouTube channel en je volgt op Facebook page, de logisch bekijkers. Weet je, na een decaloog. Afgestudeerd van decalogisch faculteit. Gespecialiseerd in die decalogische wetenschappen. Professor in decalogie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd. Tapadek. En dan im geberekend taki te den haikisi mooi boy. De zonen voor Herman dat onze beste kameraad, de politie, doet de rokolet van San Musutu. Zet aan Anosutu. Zet die me bedoel. Dat is gewoon maar één ding. Gewoon goed. Begrijp je? We luisteren, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan. De leden voor een rustig binnenbrengen team. Ze hebben een regio bijstelteam. We bedoelen Paramaribo. Den kong belanden iwam team politie atletiek. Nangatio po S. Oppo. Dus zag kon gebeuren. Iwa wetgelakte waggie. De man kon rijden klem. Aangehouden aan de bijl houdt weg te para. Uno sabi heeft na net gebaat. Heeft na vers. Dan ben kon kiezen hori. Of op jouw roko of niet, begrijp je? We luisteren, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Bakka die denkt nemen een verdachte waar. Aan 19. En aan 19 shitting. En aan 19 geberekende mandanga a Glock 17. Dus de Abigail Renegade. Dat de man geeft een waarschuwingsschot. En die saptak aan een startschot. Want aan einde schot hij de mens not hot. Sure. De Stiepo S liep een schotverwonding op aan zijn S. Aan zijn Z men bedoelt, Z-vlak. Dus dem geberekend taki. Hij is per ontbode ambulance gestuurd, ja, waar spoed woont. Want hem geberekend taki. Amma is nou een verdachte in een hogratitori. Dat hebben gebeurd in het district Wanika. Bij de man hoor, Gerano A, nanga reki fake balebo. Na tori van verkrachting, moxie roof, aak man. Dus dat de man van rustig binnenbrengen team. Bij Abif zorg voor kanga vuurwapengeweld. Voor stop a politie atletiek. Bij nu ako eindig nanga een eindschot. De mens not hot. Decalogisch bekeken. En dan boem beetje shing. Nou met eigen is shing en op tien zo shing. Dus nooit shing dat ik je zodanig. Dat je komt, stel je voor, je komt met een gast thuis. Je wakker naar fire song. Dus dat je met eigen gast batak, ja, je had 2 cola flessen bij mij gelaten toch? Je hebt dat net in van gras batak cola. Dus dan kunt u ze meenemen als je straks weggaat. Maar ik heb alvast 2 kouwen gekocht. Dus dan gaan we die 2 kouwen drinken. Zeggen, wat kijk maar uit dat fire song. Alleen nekkie 3. Nee, opa ijskas. Deze waf de cola batra spanga watra. En dat trouwens sak afa saka. Nee, chimbara de moet uit de camera. Je shake. Het is bijna gelijk iets nap. Let tap, shemblom, hoek tap aan moment dat is.
Want boom bigi sheng etek sernanu. Internationaal. Arkisi, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Serna bij taekwondo een business na de man Barbados toch? Is dat kondre pe Ellison Hein motto? Is dat beter? A kondre voor Mia Motley, die ook hier door de markt was geweest met John Lecton. Is dat wie? Ik kom niet zeggen, big up Jerry Spad. Maar de Arki Luku si, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. In 2018. Nee, in 2018. Met het doel voor uitvoeren van 2018 kom 21. Dan sambe tek potap talmenti. Sambe buta potam pampila. Dat er projecten zouden worden uitgevoerd. Dat wantaki Sanibo City Center Bununus. Pe eigenlijk een project ben je. Pe het zou niet gaan om een kleine geit. Maar een grote schaap. En dat wel te verstaan, een black belly. Geen Blackberry, want dat je denkt, nou, curvebootje bent misschien gebleven in die tijd van partij van meneer Ramsunder jou. Nee, we pingen niet meer. Begrijp je? Dus heb ik berekend dat het gaat hier om een grote schaap, Black Belly. Dus er zou een echte fokkerij plaatsvinden van Black Belly. De fokdieren waren al eigenlijk nog niet, ze waren nog niet ondergebracht. Maar de appartementen. Nee, de opstallen, de barakken, ja zuiver. Waar de dieren zouden worden ondergebracht. Dat schrijft bij City Center, Taekwondo, Kabalebo. Maar dan luister, zie, hoor, begrijp en staan voor zijn gebeurd. Dus dan weer het heel mysterieus. Dan want 30 hectare ben je gereserveerd naar Tawayari Polder. Tawayari Polder, dus me denk taki. Wacht nee, mimus actie. Mimus actie de leerkrachten ze is dat dooi naar bus. No, dit dat hè. Ja, die komen van die scholen. Als wat ze ervan hebben gehoord. En misschien rijden ze langs die hele 30 hectare. Maar dan luister, zie, hoor, begrijp, lees, tekening en verstaan. Onder bedenkelijke omstandigheden. Want ik al kwam from a distance taekwondo. Dan plotseling zo. Dat de eigenaar kon veranderen voor de percelen dat hij. Maar dat vakang, dat hoe kan het dan zo? En de man dat na Boutis, die komt er een boutaris. En dankzij Bouta, die kon kiezen van salaris. No, de man aan een boutaris wang. De man naar groot grondbezitters. We luister, zie. Hoor, begrijp, kijk en verstaan. Dat meldt de minister van LVV. Baka die mevrouw Mia Motley. Ambassadeur. Nee, a premier voor Barbados. Betak, look now, we set that timing belt a long time ago. We wachten voor City Center. De kapus er betak. En toch niet zo daarom net taekwondo. What's taking so long? Iriken eigen. Fico leg Mia Motley uit. Dus je schaamt je zo. Dus afvast van me shelixer na manoede. Dus bijna, I am so ashamed to say it in English and people will hear and understand that we are shame blomming hier. Het is echt zo. Shane kokolijn is ticket os hier. Dus we Taiwan big deal. Ja toch, we want dit big deal. I know we longer met one big deal. So, dat je denkt dat I o City Center dap is refi. A Surinaamse mentaliteit van corruptie, fraude, fromu. Dit is een druppel schenk den habitat. Look on as kan KTV. Nee, dit is van de 3 maanden zijn 4 zakjes de perceel. Coach heeft me kaarten man. Nee, het staat niet in de krant. En ik weet, de ecologische faculteit. En ook safe doe mee aan bekladerij. Tenzij aan de vrijgegeven aan de media erbij. Zo. We luister, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Dus dat im gebreken taki. No, de grong no de. Let van overeenkomst bij Mekkie. Waar gaan die kleine geiten of grote schapen dan blijven? We luister, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan. In een specifieke kwestie. Dan gebreken taki. Dis ano ala. Want dat je denkt dat a 30 hectare gueda samsa en toen song papati. No, dat ano ala. Moro bede de bocha moro san waka. Take baka. No, dat ano ala. So nee, dat ano ala. Want het valt onder een 1800 hectare. Die eigenlijk was overeengekomen voor het uitvoeren van agrarische projecten. Samsa. Dus eigenlijk na een jonkie de man die jongen man.
Oma zijn jou maar Christine ernstig. Ja, ga mij zetten een boemboe oxy. Is het zo? Shana kokolena. Ja, de jongens. Zij na contradictie. Decologisch bekeken. Maar alle crisis is jou een oplossing. En dan is het big up die alle de hosselaar tapastrati. En dat trobi wie soort hossel you do. Omdat if you man make money na 10 thing, you man make money na 100 thing. If you ser 2 ipur one wens, dat was suku ser 10. Dat na a vibe fu a hossel man, fu tango doro. In wie soort tranga ting. Omdat isap tak if a hossel e kontranga, we komoro tranga. Ma pewa okaside. Fu sorgu tak a hossel no komoro tranga giyu. Doordat je doet kennis, kunde, karakter en kwaliteit op. Fu me kan libi moro makkelijk giyu. Da rima snap let dape fu opa doro gilek. Superman. Kotak superwoman. Tante Emmy, hoe gaat met u? Alles goed? Mooi maar, misgaat. Nee, ik mag zeggen, misgaat is mijn tante Emmy. Hoe de rustig. Kom je ook van de Wim Bos Verschuurschool? Of ben je van de Berkenveldschool? Oh, je weet wie ik bedoel. Zo. Je kent er van Rumas. En Rumas is tek verantwoord te voelen of Chawan Kenki. Omdat if a serie grof verkeerd, a bombi je ben go richting. Pe shitak ano mit boom song, ano cha boom frok tu. Dem sukuf bena bonta jongete. Dat we spallen ken go in de juiste richting. Zo. Maar luister, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Een project die zie aan een show wang. Aan een laf. Aan een sociale vaardigheid wang. Aan hoe kom je terug in die samenleving. Maar het heeft te maken met nanga sayu e bewapen you schrijf e une bedoel a pepperspray nanga a dolk die op dape. Nog minder a glok die kibri. Het heeft te maken met a morele nanga a kennisbewapening. Daarom met Rumas launch een leerwerktraject. Waarbij vroege schoolverlaters in de leeftijd van 18 tot 25 jaar arkiboeng not nap play hoeklandmeter a uku de ome yari asem fasikba. Brief me a uku no misju. Nee, serieus, a uku sere fugaf yuba. Echte, je pier is 36. Heb je ernstig nou? Wel luister, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan. If je die na leeftijd van 18 tot 25, dan rimas en naka België, bling. Sayo doe. Je taat napu gewoon een klagetak, urokono de lesi man breiti, Nee, a okasi. Napa je me voor door de tak, klap. It's me. Samsa. Opsi, you don't know me. Na opsi, you don't know me. Dat want taki. Im de bereid voor onderwerp je schrijft na a discipline. Take a training. Zet je schrijft in. Fu, leri tap auroko. On the job training. Pe you kan vervaarde kwaliteiten voor kan roko na een biggie bedrijf. Omdat de masap taki. You psa een bepaalde discipline. Uitvoering en je toon je capaciteiten. Dus dat nasa nangasa rumas de bezig. En ik denk dat ik joke Juventus en Mickey Mouse. Misschien weet je het nog niet. Maar vanaf die maand en ik juro. Dat is mijn free pet. Zo zei. We ita petok. Na let na a Willebron Aswijk stadion. Dat is na zo je bedoel. Ja, een sportcomplex. Let dat per bedoel. Dus heb geberekend taki. Dat rumas de bezig nanging. En not nape bari. Tak yasa de mij dugi den ghetto youth. Dis na okasigi you. Ja, you met taki yasang. Ik wil lief scoren. En dat kan. Door ini ibri wan reden kan die veni be kon moro vrouw toen. Maar ik ontdek dat dat no des ook kan altijd gebeuren. Zo. Maar okasi de let dat pegi you. Fugo leren wan vaardigheid. Doe wan certificeren op iwan model. Zodat ik kan tel. Te moro biggie business defes aspel. Zo. Lus a uku snel. Decologisch bekeken. En wang samabari, yay! Sang! Hey, I boy, sure. Wel, ik heb berekend dat ik in een kondria bij biggie bedrijf. Biggie bedrijf. En dan is eigenlijk de bakker potta ander gezicht. Ik kom biggie bar alle expediteurs van... Fernandes, de bakker met vele gezichten, want mijn saptak de man tjoent in. En dan jullie ze de maar volg aan decologie.
Wel luister, kijk, jullie brengen dat brood, hè? Dat brood, vals brood, lekker brood, oké. Maar even een vraag. Zijn jullie bereid brodenloos te kunnen worden? Ja. Want Arki, Lukusi, luister hoor, begrijp, kijk en verstaan. Na Bronsplein, ube abi wan boombigi manifestatie. Waarbij gemanifesteerd hebben. Om iemand uit te manifesteren en hem uit de plek te manifesteren. Hij is uitgemanifesteerd. Hij wordt gemanifesteerd in zich zo. Wel luister, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Naar zeggen voor meneer Rijmen, Steve Rijmen weer bedoel. Dan maakt ik asanego om vrije wil. Want if we moximorion gewoon gevaccineerd en ongevaccineerd, dan zijn er abroeiadores die moest komen door. Waarom moet het dan een probleem zijn? Want hij geeft aan, mevrouw Van Dijk Silos, ja, let me see your motion. Dora, is that you? Hey, Dora, your motion. Dat is Dora, ik dacht, wacht, ik dacht, nee, stop. Nee, dat heeft het gezondheidsbeleid onder deze minister een mijlpaal bereikt. Nee, serieus, je mag, Amar, take big up. Want als dit het beleid is geweest om Dora eindelijk emotion te zien. Even, hij beweegt me dat me gado. Nou, Dora, she's a big girl, you know. Hey, hallo. Maar je zou kijk, botten zijn voor de honden, dat zeggen de mannen vaak. Je zou maar, nee, rustig, nee, het was goed om die andere kant van er te zien, hè. Met een pet, zo sportief op emotion, minister van Volksgezondheid, gefeliciteerd, wat jaren niet is gelukt, is met uw beleid gelukt om, om er een emotion te zien, hè. Dat is een compliment. Nee, maar even, we gaan door. Maar Arki Lukusi, luister hoor, begrijp en verstaan. En toen liet zij die opstand verder. Maar je weet, kijk, om een opstand te leiden moet je kunnen opstaan. Begrijp je? Je moet kunnen staan. Op den duur dan leed zij het opstand zittend. Begrijp je? Dus dan zat ze even rustig en gaf dan gewoon heel rustig aan van het kan niet mensen. En ook kan, want ze zit hier als gevaccineerd. Nee, voor alle duidelijkheid, mevrouw Jennifer Van Dijk Silos is gevaccineerd. Dus nee, anoang, kost kijken, maar dat is afvrouw bij doet dat. Nee. Ze zegt niet omdat zij gevaccineerd is, wil dat zeggen dat ze gaat toelaten dat die ongevaccineerden gedwongen worden om te vaccineren. Dus even. Dus ik dacht bij mezelf, nee, maar toen me kon begrijpen. Sana vraagt, want is op takkie te werken op het dek, dat ook te doen onderzoek. Wat zegt de man die in de zaal, niet in de zaal, die op het grasland daarvoor, en ik zeg bewust, grasland is habitant, want je weet, kijk, als er ook een uitwisselingsproject was om hem op het grasland daar te hebben, maar want de grassroot man, die werd naar bled daarbij, amata lukuno, is op sana san, met de makotegu, san de ina vaccin. Mi was sabi, san de ina vaccin. What that me no sabi, me no sabi san de ina vaccin. Maar luku, ma you no take a, ja, me take a vaccin. En dat is een moment dat mes duidelijk me denk, maar zij heeft eigenlijk dat, hè. Me denk, zij heeft zijn naar kondre, maar daarom ben ik blij. Dat ook is een kans voor u benut het democratisch recht en breng een stem tot protest met de regering, jere. En hij was er ook erbij. Amantak mek was mabari, yay! En dat is mabari? Nee, niet te zuinig. Atak wat in een kondre biggie bedrijf. Ja, dat zei je alle. En Amantak, hij gaat zijn jongens snijden. Hij roept op tot boycott. Wanneer zeggen van Steve Meijer, dat is zijn geld ook niet gevaccineerd. En hij waarschuwt de Ayuru voor verkiezingen door. Dan is zijn stem ook niet gevaccineerd. Komt er een gevaccineerde en ongevaccineerde partij? Maar toen zei Steve Meijer het. En hij sapte soms allemaal in het publiek en wan jepiu. Dus im arkiboe de man zei volgt tapadek. Dan im arkiboe sa allemaal in het publiek bargi Meijer. Want dat Steve Meijer bar, we vorm, wan orga, wan community. Bij wie oprati. Dus dat bij voor mij bijna maar je tako prata collector maar niet collector. Maar lobby, lobby. Maar ik boy goed, thanks you. Sam botak heeft betak money be buria ja no. En a business en dat pa makjes er. En toen was hij weer op drijf. Dus if nee no. Wat doen we lastig man.
Hoe lees dat tekenen toch? Is amang gago even. Amang ik kan lobby. Lobby. Maar amang ik kijk. Amang praat aan lobby eerder. En aan lobby go in smasking. Waardoor hij in problemen was gekomen door een lobby die praat toen. Zo begrijp je. Dus kan dan niet praten. Breed het nou aan Tramambaras aan over een lobby. Maar wat Steve Meijer aangeeft. Dat hij duidelijk maakt dat er een boycott moet komen tegen bedrijven die hun personeel hebben laten vaccineren. Dus de bakker met vele gezichten kijkt misschien nu naar meneer Meijer met een ander gezicht. Blijft het vriendelijk? Tuurlijk, de bakker lacht altijd. Decologisch bekeken. En if u check a COVID-19 dashboard, dat u check de statistics, dat op zaterdag abi 3 COVID-19 doden. En is de bij de Sunday Gunday, ik vouw op het takken, maar dat gewoon Sunday. Daardoor ook 3 mensen die het leven hadden gelaten ten gevolge van COVID-19. En luku terwijl we kiezen de protesten. Volgens massa mensen willen in dialoog met de regering. Terwijl ik ga naar verkiezing niet te lang terug. En amoro biggie vertegenwoordiging voor Isan Konde. If I go over het lid Wakkie, die komt helemaal van het zuidenpunt Tumuk Humak. Getrokken naar hier Paramaribo in de kustvlakte waar Yogi woont. Helemaal naar het westen daar waar Ebu Jones en mevrouw Jackery beide wonen en samen patakken vangen volgens mij soms. Ik weet niet als zij die sokken quickie vindt. Ik heb gehoord dat Jones met een chestnut bezig is. Nee, dat is mijn takje. Oké, zo nee, maar zo groot is die vertegenwoordiging. Terug helemaal naar waar meneer B vandaan komt uit district Marowijnen. Dat omoro biggie iwan tak dialoog. Hoeveel herten wil je er meer bij hebben? Zo om in dia moest demor. Dus hem gebreken taki. Terwijl de wan het dialoog. Dat is mij dede. Lek vast Steve Meijer taki. Dus je ziet dingen zit tak boy maar. Dus een sound effect dan man potapa. Dede. Dus dat lek. Dat jongens. Dus maar zij na kondre jongen. Dat zo dat pot effect tapa. Dede. Maar net als gisteren zijn. Ja, ook 3 mensen overleden, zondag. In een regionaal ziekenhuis Wanika zijn er 3 patiënten gestorven. En ik heb berekend dat die ammonitie na 59 sma komt sa abigi fire. Dat 59 mensen hier in Suriname zijn er niet levend van afgekomen. En het aantal mensen dat tot nu toe is overleden aan COVID-19 sinds die COVID-19 kon landen in Isle of SMA. Suriname is er nang akondre per wetang dan 1152. En daarom mek je luku meneer doe mee naar een campagne. Meneer doe mee naar een stemmingmaker. Luku sabungi je gezondheid en tek verantwoord je eigen libi naar dat vertrouwen om je heen. Omdat hij een besluit den naar je. Maar like sabi zelfmoord is niet strafbaar. Poging tot zelfmoord ook niet. Maar nog keer je omgeving door je gedrag. Zo. Let op jezelf. Was je handen op tijd. Hou afstand en draag je mondkap. Decologisch bekeken. Aladesma, die last van lobbywang ten gevolge van COVID-19, we wensen de sterkte toe. Ta, pa, dek. En je gaat een apparaat kopen. En je gaat leren spuiten. Want als het zo doorgaat, moet elke man voor zichzelf spuiten. En niet meer bouwen op een ander om voor hem te spuiten. Want de actie bij brandweer is nog niet opgeheven. Gesprekken tussen de bond. Welke bond? De leden van de bond. De vakbond. Nee, de vakbond. Van de brandweer Suriname. En de minister Kenneth Amoxie. Die hebben gedeeltelijk. Dat want ik aan helemaal. Gedeeltelijk. Want dat want er moet nog veel glad gestreken worden. Want if de employee a uniform nos do netjes. En hoe ben je het ba? Tak want dreigingen kon. Tak efalasan nos city center nida. Doen wij niet mee. Dan we kan ina de ifile nee. Dan doen wij niet mee. En dat is nee, dat begrijpt toch? Want dan tak koefkafisatie de aanwezig. Maar ook al je me kabalebo. Tak de man taxibedrijf fulltime commit aan minister. En tang op een bepaald moment dat lukulek san taekwondo bununus. Maar alasan no luku city center Bundesliga helemaal. Daarom ik de man taki luister. Voor grasbranden zijn we niet verrukkelijk. Rukken we niet uit. Begrijp je?
Dat want taki, te ego ook toe over bijenbestrijding naar reptielenzorg. Dus if bij wijze van spreken, je bestelt one dagwe, je one dag, nee, want dagwe komt op bezoek naar je en je vindt dat je one dagwe of kan de ino want je eximoren begrijp je al dat soort toestanden heb je vaak. Dat soms is maar nog een verlengd dagwe contract en dat soort sanity. Maar bij het verbreken van dagwe contracten is de brandweer voorlopig ook niet aansprakelijk. Dus blijf even voorlopig met je dagwe. Je leest haar tekening en Volvo. En denk erom, koop Fernandes brood voor de ongevaccineerde dag. Je leest haar tekening en Volvo. Decologisch bekeken. En dan heb je een big up gegeel egg apart. Kijk, weet je waarom? Omdat Luku dit qua initiatief voor doen aan of tjouwen kinky. En ik kan lonen Luku alles aan voor je heen en dan haal je iedereen in het leven. Je hebt een lekker leven voor jezelf. En kijk om je heen en je ziet bijna niemand. Maar, zolang je om kan kijken en zien om de mensen om je heen. En je denkt, dat ben ik lang aan Ugo. Dan heb je berekend dat je de stichting Amor Vitae. Die de bezig het jaar alobi niet gewoon mondeling. Maar zorg ook je basics necessary essentials zij afvanodu. En de voedselbank biedt een uitkomst voor velen. Als moeder van 4, alleenstaande moeder Reshma Moene, staat haar 12-jarige dochter erbij. En ziet duidelijk in dat mama de dape fusuku a beste de mogelijk gideng en zorgu voor gideng a beste kans in alibi. Want im gebreken tak alibi kon Suriname en Suriname en we voelen het allemaal samen. Maar gideng vrouw dit nap zonder wamang amoro tranga dang. En daarom mek a boom tak a voedselbank de fuka vang op pe esco harde zond in nakadesma. Ernstig omdat a bare necessity in alibi. Dat ik alles maar moest manyang. A bare necessity in alibi. Dat ik alles maar moest a bungo zonta versie. A bare necessity in alibi. Dat na alles maar op een dak boven hoofd. Wie sa euro zo. Men moest maar dan veilig zo. Elisa tekening en Volvo's. Wel luister, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan hoe tegen tak als evidentie actie. Ik go door pe car fix squatta. Je repet, wat is op tak kromban tika meki wagi dans ballet mananga actie woes evidentie je repet direct. Je ramat, in staat, je check up patapoti, Z4 betaal voor 3. Decologisch bekeken. Wat is het? Ben de decoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschap. Professor in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, tapadek.